Hallo, ik ben Sergej Andreev, kunstenaar, trotse Gentenaar uit Rusland. Kunst op straat is een project dat ik een paar jaar geleden heb gestart. Het is een soort galerie onder de hemel. Mensen die passeren kunnen gratis genieten van de kunstwerken. Wat mijn verschil tussen straatartiesten en graffiti-artiesten? Ik breng geen schade aan de muren of eigendom. Ik gebruik geen spuitbussen. Ik schilder het gewoon op planken, dus ik maak dat thuis. En daarna ik plaats op de bepaalde plekken waar is geen schade mogelijk. De bedoeling is niet altijd buiten te genieten. Mensen mogen die schilderij of kunstwerk meenemen naar huis. Enkel wat ze moeten doen is een foto van de kunstwerk in hun huis te nemen en dan naar adres info@kunstopstraat.be te sturen. Hopelijk komt u een van mijn werken tegen en kunt u die naar huis meenemen.